Hij hoestte voor hele hand ontspannen. En wel, dat komt goed uit. Ik ook. Je moet naar je adem gaan voor te beginnen. En je voelt hem. Word je bewust van het feit dat je inademt, dat je uitademt. Het is allemaal goed. Je moet proberen voor een beetje langer uit te ademen dan in te ademen. Als het niet lukt, is niet erg. Als je voelt dat er nog veel stress in je zit, kun je uitademen door je mond. En dan kun je heel bewust heel veel spanningen los. Dan moet je mond weer toe doen. En gewoon ademen in en uit. Als je wilt, kun je luisteren naar je adem. Het geluid van in en het geluid van uit. En intussen probeer je gedachten alles los te laten. En we gaan daarbij het lichaam overlopen. En normaal doen we dat van onder naar boven. Omdat je achter yogalessen nog een beetje wakker moet zijn voor weer naar rust te gaan. Maar nu gaan we van boven naar beneden. Dus je mag in gedachten naar je hoofd gaan. En je voelt je hoofd. Veel kansen dat je achterhoofd het was naar steunt. En je voelt dat. Wat je de grond raakt met je hoofd. Dan ga je naar je voorhoofd. Laat het gewoon zijn. Al die gedachten die komen en gaan. Het is oké. Probeer er niet te veel bij stil te staan. Voel je oogleden. Kun je ze zacht maken. Kun je kaken ontspannen. Als je wilt, kun je een beetje in de lucht knabbelen. En veel keuren dat je toch van het zes gaat moeten beginnen halen. En dat kan deugd doen. Want dan laat je kaken gewoon weer los. Laat ook je tong los. Je tong ligt gewoon los in je mond. En dan ga je langs je nekken naar beneden naar je oren. Voel je oren. Kun je ze laten zakken? Laat ze zakken. En vanuit je oren laat je ook je armen los. En ga naar je naam en naar je vingers. En laat ze los. Je twee armen zijn heel gaan zachten nu. Adem nog een keer bewust in en bewust uit. Voel je adem, misschien wel in je borstkassen. Laat de lucht maar komen, laat de lucht maar gaan. En misschien kun je ook een beetje dieper ademen, naar beneden toe. En voel je dat ook. Overal waar je in adem komt, maak je alles zachter. Je borstkassen, je buik, alles is zachter. En ontspan ook je nek, wervel per wervel, ga je van boven naar beneden. En als er nog spanning in zit, breng dat met je adem mee naar buiten. En laat los.
naar je bekkenbodem. Je bekken. En je maakt alles zacht te heffen over. Heel lang. Voel dan ook je bien. Links, rechts. Asem naar je bien toe. En maak ze zacht, laat ze los. Je billen, je knieën, je kutten, je voeten. Voel misschien nog een keer je voeten met je teen. Beweeg ze nog een keer als je wilt. En probeer ze dan los te laten. En nu lig je daar heel stil. En het zakt, het blijft zacht. Je kan de voeten uit, kun je warmte vanuit je buik. Een warme bol vanuit je buik naar beneden zijn, naar je voeten toe. Deur je voeten, misschien zelfs naar buiten. Maak de verbindingen tussen je buik en je voeten. Ja, het is allemaal goed. En best dat je blijft ademen, in en uit. Volg de stroom. En als je host hebt, luister je nog mee naar een gedichtje van Karel Eijkman. Licht tegen donker. Licht dat wil ingaan tegen donkere nachten, tegen duistere machten. De morgen breekt aan. Toen de zon aan de slag kon, ging het donker verdwijnen, mocht de aarde verschijnen. Dat begon met de zon. Kijk dan en zie maar, maak het licht levend, word zelf lichtgevend voor jezelf en elkaar. Kijk dan en zie maar, maak het licht levend, word zelf lichtgevend voor jezelf en elkaar. Word zelf lichtgevend voor jezelf en elkaar.